Beste studenten, welkom bij een, ja, een lesje Adobe Animate. We klikken op nieuwe maken om een nieuwe banner te maken en klikken bovenin op advertenties, zodat we eigenlijk de advertentiesoorten voor ons zien en de titelformaten. We kiezen hiervoor de rectangle van 300 bij 250 en klikken op maken, zodat we een leeg canvas krijgen. Het lege canvas kunnen we vervolgens gaan vullen. Dus daarvoor selecteren we eerst de tijdlijn aan de onderzijde, zodat we op laag 1 een foto kunnen plaatsen. In dit geval heb ik gekozen voor een foto van Kika. Deze foto kunnen we, zoals we dat herkennen bij Photoshop, gewoon positioneren op de plek waar wij dat willen. En de laag geven logischerwijs een juiste naam. Op het moment dat we de laag geplaatst hebben, kunnen we een nieuwe laag toevoegen, die we in dit geval de naam kop 1 geven. Dit impliceert natuurlijk dat we aan de bovenzijde de hoofdtekst gaan toevoegen. In dit geval trek ik als eerste een vak, waarvan logischerwijs aan de rechterkant de eigenschappen staan. Dus ik geef hem een kleur, die kan ik gelukkig selecteren, met de pipet zoals we dat kennen van Photoshop. En vervolgens krijg ik de mogelijkheid om tekst toe te voegen. Merk op dat bij selectie van mijn teksttool de laag verandert naar de background laag. En dat betekent dat ik nu aan de background aan het typen ben. Dus ik kan heel goed mijn best doen om Run for Kika te typen. In een paarse kleur, nota bene. Het lettertype te selecteren, de dikte te wijzigen, wat ik maar wil. Zelfs een ander lettertype te selecteren. En vervolgens kan ik ook nog kiezen om de letters wat groter te maken, de letterafstand te verbreden. Dat kan ik doen door simpelweg de cursor onder het cijfer te zetten en van links of naar rechts te schuiven of andersom. Op het moment dat ik dus tevreden ben met deze paarse tekst, zullen we zien dat we hem niet zien. Enerzijds omdat de tekst paars is, anderzijds omdat hij dus in de verkeerde laag staat. Nou, dit kun je simpel oplossen door de tekst te selecteren, te knippen, nadat je hem wit hebt gemaakt, en boven de andere laag te plakken in een nieuwe laag. Ik maak dus een nieuwe laag aan en plak hier de tekst die ik eerder had verzonnen. Het duurt even een heel geplaag, maar jullie weten wat ik bedoel. Plakken en daar verschijnt hij op enig moment. Jeetje mina. Soms zit het mee, soms zit het tegen. Zaken opnieuw positioneren en daar staat hij eindelijk. Het mooie aan dit programma is dat ik nu zowel het vak als de tekst kan selecteren en min of meer kan groeperen of omzetten in een symbool, zodat ik het symbool, zijnde een smart object, op een ander niveau later nog kan editen. In dit geval maak ik er een filmclip van en ik klik op OK. We zien nu in de lagen eigenlijk een drietal lagen waarvan de middelste leeg is, kop in en een achtergrond. De nieuwste laag, die ga ik Call to Action noemen, zoals je ziet, C2A. En daarom maak ik allereerst, nadat ik de andere laag heb gelokt, zodat ik daar niet per ongeluk in ga werken, een cirkel aan. Die kan dienen als button voor de Call to Action. En ik pak mijn teksttool om vervolgens de fantastisch originele tekst Doe mee te typen. Deze tekst maak ik weer paars, lijn ik in het midden uit, zodat er enige uniformiteit bestaat met het origineel. Ik laat de tekst een beetje zakken in de Call to Action cirkel. En via mijn tool om te transformeren in de rechterkolom kan ik de tekst ook een beetje scheef trekken, zodat het er wat dynamischer uitziet. Ook hier kan ik nu de witte cirkel en de tekst selecteren om er vervolgens, wederom, een symbool van te maken. Het symbool noem ik ook lekker origineel. Call to Action. En nu kan ik het in zijn geheel verplaatsen, zodat het niet in het gezicht van de vrouw staat, maar op een mooie plek plaatsen. Uiteindelijk wil ik dat mijn Call to Action pas later in beeld komt. En aangezien er zo'n 30 frames per seconde zijn, betekent dit dat ik bij frame 30 kan zeggen, ik wil hier pas dat mijn Call to Action in beeld komt. Die schuif ik dus ook naar frame 30. Merk op dat de onderste twee lagen nu leeg zijn. Dus wat ik doe is op frame 60
een frame invoegen voor de achtergrond. Frame 30 zien we enkel onze domein. En juist die willen we gaan editen. We klikken op de rechtermuisknop en maken een klassieke tween aan. Dit geeft ons de mogelijkheid om het te editen. Op frame 45 voeren we een hoofdframe in en in frame 60 doen we dat ook. Die hoofdframes zie je ook aan de pijl, daarvan kunnen we de eigenschappen wijzigen. In het midden op frame 45 kunnen we dus het formaat wat groter maken zoals je ziet. Op deze manier wordt de banner groter en weer kleiner. Ik hoop dat dit jullie doet denken aan Adobe Premiere. Om nu ervoor te zorgen dat ons aan het laatste frame onze call to action transparant is, kan ik hem selecteren en via kleureffecten de alpha naar 0 trekken. Zoals je ziet wordt de knop dan transparant. Dat kan ik ook aan het begin doen, zodat de knop op een nette manier van 0 naar 100 gaat en tevens wat groter wordt en op die manier mooi pulseert. Indien ik daarover tevreden ben, ja, mag ik in mijn handjes klappen, zullen jullie ook wel doen nu. Maar heb ik een redelijke basisbanner geproduceerd? De achtergrond kan ik ook als symbool maken, zodat ik ook deze kan animeren. Dat doe ik op dezelfde manier. Ik maak aan het einde een hoofdframe. Voeg vervolgens via de rechtermuisknop de klassieke tween toe. En ga kijken in wat voor een vorm ik de hoofdafbeelding wens te schalen. Ik selecteer in de afbeelding het hoofdframe en ga naar schalen of transformeren om hem iets groter te maken. Vervolgens kan ik hem weer wat verschuiven en Adobe Animate zorgt ervoor dat het via het pad op de goede manier gaat. Via de playknop boven mijn tijdlijn kan ik het vervolgen. En aangezien jullie net als ik zeer tevreden zijn over hetgeen we zien, kunnen we de film gaan exporteren. Dat kan via bestand. Allereerst slaan we de foto of de banner op natuurlijk. Geef hem een mooie naam, zet hem in de map zodat je hem terug kunt vinden. En in dit geval noem ik de banner Run for Kika. En ik bewaar hem om nu eindelijk te kunnen exporteren. Ik klik op bestand. Eventjes ga ik kijken naar de publicatieinstelling. Die zijn overwegend goed. Dus en daar hoef je eigenlijk niet zoveel mee te doen. Je kunt ze even controleren. Maar voor jullie zal dat gewoon betekenen dat we lekker op publiceren klikken. We zien een voortgangsbalk en weten daarmee dat Adobe Animate de banner heeft aangemaakt. We zoeken de map en klikken op het HTML bestand en vervolgens opent onze browser en laat de banner zien zoals wij hem hebben gemaakt. Nou, en aangezien ik aanneem dat jullie net zo blij zijn als ik, kunnen we het bestand gaan exporteren of in ieder geval gaan inpakken. We selecteren het FLA HTML. Eigenlijk alle bestanden, comprimeren die en zetten die in een nieuwe map die we banner 1 noemen of een andere naam geven. Deze map dien je te uploaden voor je tentamen. Op het moment dat je niet het FLA, JS, HTML bestand en de map images selecteert, is het onmogelijk om de banner te bekijken en te beoordelen. Succes!